We gaan vandaag aan mensen op straat vragen wat ze van KikTV vinden en of ze het kennen. We gaan nu op zoek naar mensen om te interviewen. Kennen jullie KikTV? Ja. Van wat kennen jullie KikTV? We hebben er zelf een tijdje aan meegedaan. Ja, dat klopt. Waar zijn jullie vanaf gegaan? Ik wist niet meer waar het was. Ik had geen tijd meer. Wat vonden jullie daarvoor van? Ik vond het wel leuk en ook wel interessant. Ik ook. Waarom? Omdat je het toch wel iets van leert. Je leert er veel van en ik hou nogal van techniek. Kent u KikTV? Ja, ik ken KikTV Catalien. Waarvan kent u KikTV? Ik ken de KikTV van mijn kinderen. Mijn jongste zoon die keek laatst naar een interview dat jullie gemaakt hadden met mensen op het Swingcollege over de examens. Zou uw zoontje misschien op KikTV willen? Dat weet ik niet, dat moet je aan hem zelf vragen. Maar misschien wel hoor. Ken jij KikTV? Nee, dat ken ik niet. Heb je wel al eens met een camera gewerkt? Ja, dat heb ik wel een keer gedaan. Vond je dat leuk? Best wel. KikTV doet dat. Zou je dan nu naar KikTV willen gaan? Nou, misschien wel. Mevrouw, kent u KikTV? Ja, ik heb er wel eens van gehoord. Jullie zijn wel eens bij ons geweest. Wat hebben we toen gefilmd? Toen hebben jullie de Pasen gefilmd. Verband met de Pasen. Hebt u dat filmpje teruggekeken? Ik heb het filmpje teruggekeken. Dat is heel erg leuk gedaan. Een leuk interview. Zou u misschien bij KikTV willen? Nee, daar heb ik het net iets te druk voor. Maar ik vind het wel een leuk initiatief. Sorry, mag ik wat vragen? Als je klaar bent. Vind ik KikTV leuk? Ja, best wel. Ik vind het nu, heb geleerd het leuk te vinden om met camera's te werken. Ik ben nu best bekend. Wat vind je zo leuk aan? Nou, weet wat er gebeurt en omgaat in gemeente Sluis. Ik vind het best wel leuk en een beetje leerzaam over camera's en computers en zo. En het is ook wel leuk dat we naar de stad gaan en mensen gaan interviewen en zo.